Para nos proyecto pe aqui, o proyecto junto grande junto acerca Meneer Henry Dus, onde que nós também a Top Jazz instrutor para do na playball Tai Chi, tá método novo que ela introduzido em Tai Chi. Onde o meta principal de essa kita nos quer dona e 10 instrutor na verspreid na diferente barrio durante ano, kunang por dona nos adulto maior e oefening ng aki. Eta hoop importante po sobra eta mental bota treino balance e coordenação também e essa é uma maneira eta chi self ta eta ponebo zen essa eta donabo tranquilidade e essa é também ta algo que nós lo vai sim den curso aqui. E petição que sempre nos tahaya ta projeto ng inovativo e essa aqui ta algo que nós avisa eta algo inovativo pa ko e projeto ng normal nos sahasi e nós decidi de try out pa aya. Tai Chi is een oude Chinese bewegingskunst en Playball Tai Chi heeft bewegingen uit Tai Chi gecombineerd met het gebruik van speciale ballen. En de bal wordt gegooid van één hand naar de andere. Je kan het doen met één hand of met twee handen. Het is een exercise die eigenlijk een combinatie is van physical exercise, stress management en playfulness. Daarom heet het Playball Tai Chi. Het is speels, daardoor is het fun. Het is toegankelijk voor jong en oud. En het mooie van Playball Tai Chi, het is in Aruba ontwikkeld, along the coast. We zijn hier bij Manchego. Manchego was er vanaf het begin bij. Dit mooie yogadek zijn de eerste lessen gegeven. Een belangrijke uitdaging voor oude personen is om niet te vallen. En vallen kan vaak met veel problemen gepaard gaan. Je kan fracturen krijgen. En Playball Tai Chi en Tai Chi in het algemeen legt veel nadruk op de balans. Yin en Yang is een bekend ding, actie, herstel. Dus de balans, valpreventie is een heel belangrijk ding van Tai Chi en van Playball Tai Chi. Verder oog-handcoördinatie, want je moet de ballen gooien. Je oefent je focus, je coördinatie, je stabiliteit. Dat heeft ook met balans te maken. En verder bevordert het ook kalmte. Dus eigenlijk is het van jong tot oud. En ook voor mensen die atletiek doen of in staat zijn tot intensievere fysieke beweging, kan het ook. Je kan het versneld uitvoeren. Je hebt hele complexe bewegingen ook en ook hele eenvoudige bewegingen. Dus het is zo ontwikkeld dat zowel jong als oud kan deelnemen. En ook mensen met beperkingen eventueel, als je rolstoelgebonden bent, dat de oefeningen toch ook aangepast kunnen worden.